Thank you.
gauw besloten de muzikanten gedurende 6 weken niet meer te spelen. De instrumenten hadden op zo'n gelegenheid gewacht om er eens alleen op uit te trekken. Ze wilden meer van de wereld zien en terwijl hun muzikanten in een kroeg hun keel verfristen, beraamden zij het avontuur. De volgende morgen, voor dag en dauw, zouden ze wegsluipen. Onder de linden bijeenkomen en voor een paar dagen erop uittrekken. Later, op de nacht, zouden ze dan op de markt terugkomen. Geen mens mocht er wat van weten. En zo gebeurde het dan in de voorgrond. Zanderdaags stapten ze fris over de landweg. Met Boem zijn grote broer. Netje, Klauwje, netje. Bolkaak, fagot. Schorfmaas, de trombone. Een schitterende bende, pret maken door velden en bossen. De mooiste dag uit mijn leven!
bestoft, bezweet, bek af. Ze stonden bang, samengedrumd, vol kou en miserie, midden in een donker, dreigend woud. Omcirkeld door hoge schaduwbomen. Het bos Silensylvania. Geen wezen met het hart op de rechte plaats en een lach in de keel heeft er ooit een voet gezet. Ze vertelde
Jongens, jongens, een groot kasteel. Overal verlichte ramen. En dan nog wel vlakbij. De grote poort stond wagenwijd open en alles zo feestelijk verlicht. Uitstekende vangst. Ha! Jullie heb ik in mijn macht. Ik zag jullie vanuit mijn torenkamer en hoorde jullie gejank en getoeter. Ik ontstak alle lichten en zette de poort wijd open.
Als ratten heb ik jullie gevangen. Wisten jullie dan niet dat reus aan melodie gebonden? De grootste vijand van de muziek? Ik haat muziek! Duizenden bomen plantte ik rond mijn kasteel om de wind nooit te horen. Ik likte alle beken droog om hun gekabbel te vernietigen. Ik wurgde alle vogels in het woud. En nu... nu vang ik een heel orkest. Het mooiste geschenk uit mijn leven. Ik leg een groot vuur aan om jullie hout als stro te verbannen, branden en het koper als boter te doen smelten. Maar mooi dat hij moet meedansen. Vergeet niet, we spelen voor ons leven. Vlug, stel je op. Prachtig, zat hij nog nooit gehoord.
Sander en Daags namen ze afscheid. De reus vanuit zijn toren wuifde onze vriendjes na. Ze marcheerden terug naar een dorp, naar een kermissen, processies, de begrafenissen. Tom! Of niet?